Ik zit in een gynaecologenkamertje nu, want het is weer helemaal misgegaan. Ja, donderdagavond begon het en toen gisteren ging het wel, maar gisteravond werd het weer hevig en vannacht en nu ook. Dan zorg ik ervoor dat een van de artsen even contact met u opneemt. Oh, super. Je hoort het, is zaterdag en mocht je dit niet weten, ik ben zowat 3 weken geleden geopereerd bij mijn baarmoederhals. En ik dacht dat het goed was allemaal, toen ben ik waarschijnlijk toch weer te veel gaan doen en nu bloedt het dus weer. Er wordt hopelijk straks teruggebeld door de gynaecoloog. Oh nee, ik ben dit zo zat. In ieder geval, ik heb met mijn vader afgesproken. We gaan even bij het huis kijken en ook even naar koffie.40. Ik heb nog een tekst die ik even door wil nemen met hem. Werk gaat ook gewoon door. En verder moet ik eigenlijk zo min mogelijk bewegen. Het moet vanaf nu eigenlijk gewoon steeds een beetje minder worden. Dus het moet niet meer worden. Dus als het toeneemt... of als het na een week nog niet over is, dan wil ik je terugzien. Oké, goed. Nou, hartstikke bedankt. Echt fijn dat u zo snel belde. We gaan nog even aankijken. Ik dacht dat het voorbij was. Ik kan wel janken, weet je dat? Ah, shit. Ik moet gewoon zoveel doen en ik wil zoveel doen. En het is zo rot. Dat elke keer dat bloed, ik word er niet goed van. Ik word er gewoon helemaal knettergek van. En net mijn ijzer ging weer wat beter. En ik voel gewoon dat de energie nog echt letterlijk uit me stroomt. Nou ja, ik ben er gewoon nog niet vanaf dus. Goed, we zijn er weer. Even kijken, verder erbij. Inderdaad. Het is afgegipst. Het is een beetje bij de glaaslezen. Stuk klaar, nu? Ja, als je het plafond zou doen. Dus hier, ja nee, dat is een beetje, dan is dat klaar. Zijn ze al begonnen aan de pad? Ja, ze zijn er al even begonnen. Oh ja? Oh, wat ze gedaan hebben. Oh jee. Ze hebben het water getrokken. Oeh. En ze hebben die tegels vastgezet hier weer, een paar tegels die over waren. Dan hebben ze die tegels en de ding achterdoor getrokken. Oh, hier komt het, nou het is wel hoger. Ja, dit hebben ze eruit laten halen. Ja, ik zit te kijken. Dus kijk, hier kan wel een douche komen nu. Dus je staat hier nu gewoon zo. En er komt wel hier tegen, komt wel gipsplaten en wordt dan gestuukt of geschilderd. Hoe lang ben jij? Ja, 1,85 zo'n beetje. Ja, 1,85. Okay. Dus dat gaat net. Dan moet hier... Maar daar gaat nog gewoon een raam op kunnen. Kan ik hier niet beter gewoon gelijk een grote raam laten maken? Nee, dan moet je weer gaan hakken. Er is geen tijd meer voor, joh. Nou, ja, want dit is dus een klus die Mels weer mag oppakken. Daar had hij al helemaal zin in om dit plafond eruit te slopen. Gewoon... dit plafond eruit halen en dan gewoon de boel verven wat hierboven zit. Dus hij moet dit leeghalen wat hier staat. En dan zou dus dit in wezen zou er ook uit moeten. Dan kan ik deze nog even laten zitten, dat kan later. Die wc kan ik ook nog laten zitten. Maar ik ga dit allemaal openbreken. Maar er zijn allemaal ruimtes. Kijk, het loopt helemaal door. Hier komen die muizen dus binnen en die ratten die zij daar in dat kleine kamertje had. Die lopen hier overheen. Ja. Oké. Heb je er vertrouwen in? Ja, tuurlijk, waarom niet? Nou, waarom niet? Kijk om je heen zou ik zeggen. Maandje, hè? Dan moet ik hier wonen, pap. 5 september is het nu. 15 oktober toch pas, hoop ik. Ja, maar ik ga toch niet op de laatste dag pas over? Nou, als je pech maar 2 dagen voor de laatste dag ga je pas over, ja. Oh. Dus iets meer dan een maand heb je. Kijk je in mijn nieuwe keuken? Ja, zo sta je dan nu. Nou, jongens. Kijk, toch die halen krijg je ook tijd. Daar krijg je voor die tijd ook niet af. Ik weet het. Gaat wel niet lukken. Als ik zo de camera aanzet, dan denk ik, wauw, hoeveel van dit soort shots zal ik nog maken? Hier op dit plek, ik heb hier zoveel gefilmd. Ondanks dat ik heel veel met het huis bezig ben, kan ik nog steeds niet helemaal beseffen dat dit echt voorbij is straks. In ieder geval, het gaat weer wat beter. Het lijkt weer beter te gaan. Maar ik heb wel besloten dat ik morgen echt eventjes een relaxe dag
moet hebben. Dus dat is plan voor morgen. Even een dagje een beetje spijbelen. Bijkomen, opladen. En dan hopelijk volgende week het gewoon allemaal weer oppakken. Ondertussen ben ik nu aan het kijken naar vloeren. Een vloer is zo bepalend voor je huis. En ik wil enerzijds heel erg graag hout. Maar dat is veel werk. In het vorige huis waar ik heb samengewoond, daar wilde ik heel graag een sloophouten vloer. Ik vond dat heel mooi, maar splinters en tussen die groeven ging vuil zitten wat je er dan niet uit kreeg. Oh, ik vind het echt helemaal te gek dit. Ja. Oh, dat is toch wat je doet? Maar ja, je hebt natuurlijk heel veel soorten hout, maar ja. Ga ik dat elk jaar lakken? Ben ik zo iemand? Heel eerlijk? Nee. Dus ik kijk nu ook naar PVC, dat is meer onderhoudvriendelijk. Ik weet het niet. Wat voor vloer heb jij en waarom? Soms denk ik nu wel van, gaat het echt goed komen? En hoe erg is het als ik er straks ga wonen? Er moeten nu echt stappen gemaakt gaan worden de komende weken. Het voelt een beetje alsof we aan het spijbelen zijn omdat we niet naar het huis gaan. Ik weet niet hoe het voelt om te spijbelen. Heb jij nooit gespijbeld? Ik geloof echt helemaal niks van. Ik zweer het. Ik ben een voorbeeldig leerling. Hey, zulke dingetjes had ik vroeger ook als ik was gevallen. Stickers? Ja, ja. Ik borduurde mijn moeder een krokodil om. Echt? Wat lief! Ja, het is wel druk nu. Het is wel echt heftig. Ja, het is even doorbijten. Ja, en dan in een bouwval gaan wonen waarschijnlijk. Natuurlijk niet. Als je badkamer, slaapkamer, woonkamer en keuken af is, dan is het in principe toch eigenlijk al bewoonbaar. Ja, bewoonbaar, maar... Ja, oké, okay, maar je hebt beneden gezien. Dat raak ik niet zo op hoor. Plafond, nou, je bent wel heel optimistisch, dat is wel veel prettig. Ik moet nu ook zo langzaam gaan pakken, hè, hier. Ja, al zijn het maar een paar dingetjes. Ik heb hier een kelder. Ja, dan kan je het daar neerzetten. Ik ga dingen in de kelder zetten, ja, sowieso. Niet goed. Jij bent niet goed. Ay, waarom ben ik niet goed? Hé, hey, wat gebeurt er? Doe ik dat? Ja, jij ja, raakt iets aan, moet je machtig. Wat dan? Doe ik dat? Doe jij dat? Hoe doe je dat dan? Oh, wauw. We gaan naar Zierikzee. Tweede keer in je leven dat je daar komt. Ik 12 jaar geleden dat ik daar ben geweest. Ja joh? Lang, ik kan niet geloven dat ik nou iemand in mijn leven heb die ik gewoon mee kan nemen naar Zierikzee. Ik moet mensen ronselen ervoor. Hoe jou kan ik gewoon verplichten. Burghamsteden heb ik ook gevoetbald. Ja? Ja. Heb je gewonnen? Nee. Zeeuwse polissen, hier. Wil je een Zeeuwse polissen? Zo lang niet op, wil je dat echt? We kunnen er toch eentje halen? Ja, kan. Wanneer is de laatste keer dat jij een bolus op hebt? Ik denk dat ik echt de 10 was. Ik keek nog Telekids in die tijd, op zaterdag. Had mijn ouders wel eens bolussen. Wat een nostalgie. Ja. Ja, dank u. Oeh, nou, dit wordt spannend. Ik moet een Barnakse bolus opeet. Ja. Maar je bent aan het koken voor me. Toch? Nee. Wat dan, voor jezelf? Voor moeder. Wat ben je aan het maken? Zet dat is voor het eerst dat ik courgette... Courgette... Pasta. Heb je de zout in gegooid? Nee. Ik heb er niks aan gedaan. Ik ben heel braaf van douchen en ik laat het van jou over. Zal ik het hierop gaan zitten nu? En rollen omgedraaid. Heet. Oeh, ja, nu weer aan het knoeien. Dat kan ik echt mooi normaal doen, hè? Jij? Ja. Hey. Ben je lekker? Ben je niet onder indruk van jezelf? Dat is wel lekker. Ja, tuurlijk. Heerlijk. Nou, het moment. Kijk, hierzo. We gaan aan de bolus en we hebben heel veel chocola. Ik weet niet waarom. Waarom doen we dit? Ja, omdat we slecht zijn. Een echte bolus. Op een mooi bordje. Schitterend dit. Nou, het is wel een beetje stugge bonus dit, zeg. Ja, het ligt er al even, denk ik, bij de...
Niet zo lang zal ik de bellen samen wachten. Oh mijn god, nee. Ik ben zo teleurgesteld. Ja, ik ook. Ik kreeg weer een bloeding voor de vierde keer, gebeld vanochtend. En nou, gelijk erheen. Mels wilde wel mee, maar ik dacht, nou, ik ga alleen, ik kan het er niet aan doen. Elke keer naar de gynaecoloog. Blijkbaar is er toch nog een randje niet goed geheeld. En dat bloedt gewoon heel erg. Dus we hebben er nu een gaasje op gedaan. En dan moet ik nu stil blijven zitten, een half uur. En hopelijk helpt dat, anders moet ik weer geopereerd worden. Dan gaan ze het waarschijnlijk hechten. Ik hoop het echt niet. Ik wil het echt niet. Hey. Hey mam. Nou, ik zit even alleen in een kamertje nu. Ze hebben dit nog nooit gezien. Dus ze denken toch dat ik een stollingsziekte heb. Voel je dat nou? Ja, ik heb ongelofelijke buikpijn. Dat had ik al. Van die wond, denk ik. Maar ook van dat gepor net weer, joh. Je wordt er helemaal niet goed van. Oh. Ja, snap ik. En Mels heeft vanaf volgende week vakantie. Je wilde allemaal leuke dingen gaan doen. Oh. En natuurlijk in het huis. Ik vertelde over mijn klushuis. Toen zegt ze, oh ja, ik snap het, dat je dan ook dingen gaat doen. Maar ze zegt, ja, voor die wond moet je eigenlijk gewoon zitten. Ja, zitten, liggen en niks doen. Heten. Nee, het is niet goed. Ze gaan het nog een keer dichtbranden nu, voor de derde keer. Omdat ik niet geopereerd wil worden. Ik wil gewoon niet nog een keer geopereerd worden. Dus. Mocht je ook niet mee net? Nee. Wat erg? Ja. Ik wil dat je niet aandoen nog een keer. Boeien. Ik heb net vrienden daar. Ja, dat klopt. Oh shit. Nou ja. Ja. Nog een week om te herstellen. Dan heb je vakantie. Ja. Erg dit. Je moet ook onderhand eens gaan uitzoeken wat je nou echt op je kamer hebt qua. Wat? Kleuren en zo. Dat weet ik al. Oh ja, naar beneden weet ik het nog niet. Ik heb nog genoeg te doen, schatje. Terwijl ik toekijk liggend. Leuk dit. Blij dat je zie. Nou, jij hebt wat dingen voor me geregeld nu ik uit ben gevallen. Namelijk... Hij lul heel anders dan jij. Nee, dat is niks. Jij lul heel anders dan hij. Ja, dit is mooi, hè? Ik zeg net allemaal werkers weg.